Staatssecretaris Fred Teven opent vanmiddag het landelijk centrum kinderhandel en mensenhandel in Ljouwert. Daarmee moeten slachtoffers van binnenhandel en mensenhandel beter geholpen worden. Op dit stuit is die help nog bot versnipperen. Het nieuwe gebouw is onderdeel van 4. Het is nog net duidelijk dat de 21-jarige bestuurder van het ongeluk bij Wienjewoud dronken hier. Nevens de politie kan het nog wel weekend worden voordat de uitslag van de bloedproef bekend is. De auto botste juster op de Nije Heerwaard in een BM. Daarbij kwam een man van 23 jaar uit Wienjewoud om het libben. Restaurant De Heren van Haringsma uit Beetsersweg is correct als verliezen hier het beste restaurant van Friesland. Het zit op het 41ste plak in de top 100 van de Lekkergids en klom daarmee 2 plakjes. LV uit Ljouwert is op het 65ste plak het tweede Frieske restaurant. Basiskwallen kunnen les krijgen in het Giesbert Japekshuis in Bolzert. De lessen gaan over Giesbert Japeks, de groenlisser van het Skreune Friesk. De band krijgen opdrachten, krijgen een film te zien en er komt een gedichtenwedstrijd met een Lietse Giesbert Japeksprijs. Vannacht rint de temperatuur weer om naar 9 graden. Het is heel bewolkt. Morgen een soort zinnen, 16 graden en een matige, ontkrachtige zuidenwind.